Bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Dieu est en train de faire grâce et il déverse ses bénédictions. Je vais demander au frère Norbert, avant de donner la parole au berger, parce qu'il y a des chars qui vont passer en ces lieux, avec des bombes qui vont aller en direction de l'enfer. Mais avant cela, nous voulons écouter le frère Norbert. Il va encore nous amener et préparer nos cœurs à écouter la parole du Seigneur. Sans plus tarder, il s'amène. Pendant qu'il s'amène, nous acclamons pour le Seigneur du Seigneur. Nous acclamons, nous l'encourageons, nous l'encourageons. À la gauche, à la droite, et c'est ça à la bonne. Amen. Alléluia. Amen. Et pas vraiment ma bonne colo, c'est pas. C'est pas ma bonne colo, il est à la bonne. Amen. Alléluia. Vraiment occasion d'en profiter, comme ça va ensemble, le 5 décembre, vous en ajoutez mon mot, il y a bien. Pour Nayobi, pour la maille, et là, sorti à 10 qui est Nabiso. Alléluia. Dans un Nabiso. Dans mon coloana, et vous allez pas mourir. Dans mon bassin, dans des villes, dans papa, dans la vie. Dans mon lit, docteur Christophe, Béa. Oui, dans un témoignage, j'aime bien le papa Oyo. Alléluia. Amen. Vous savez, dans mon premier cycle, quand mon sous pasteur à Yamio, sur mon nom de Cabo, mon nom de Camayo. Et il y a un peu de la carte, pour mon nom de Cabo, pour la carte. Amen. Et lui-même dit quelqu'un beaucoup. Mais avec ça, vas-y. Alléluia. Amen. Alléluia. Ça, on a des temps dans mon avis. Et témoignage, on a eu à quoi qui ont calé le mena témoignage en mon temps. Alléluia. Avec ce qui est dit, ça va me savoir. Et tant que ce qui est dit, il y a des médias. Il y a mon âme qui est dit. Oui, mais situation beaucoup. Il perd un mal en quel niveau. Mon fils, tu vas aller comme ça, pour y au côté de nos officiers. Alléluia. Vraiment, dans ma famille, c'est un bébé, les sika, oh, il y a un modèle, dans ma famille. Amen. Alléluia. Et pas avoir le colon pour la Jésus. Jésus a dans la vie. Dans la mission sur le 5 décembre. Vous avez soutenir mission. La disque autour dans la Mozamba Binaka. Papa Moukendi, merci. Abinanga, à chaque fois dans l'événement, les gens pour sa route là tout na combo na yo ceux qui abina yo. À moins que vous arrivez dans bon camp. So ça au yaka. Alléluia. Et cela c'est dans un mois en gamme. Amen. Nous allons le comprendre dans ça. Amen. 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 Como yama ezina kake mapata temisa walikolo como na tanzete kosima mote ezina kake yosama inakuna mozambere Amen.
Bien-aimé, c'est comme je le disais ici, c'est un Dieu qui est chanté dans toutes les langues. Il t'a fait grâce, je ne sais pas, tu es du Congo, Moluba, Swahili, mais j'ai vu des Bakongo chanter en Swahili. Donc c'est Dieu qui a fait que toi tu chantes en Swahili. Alléluia. Sans plus tarder, nous voulons passer à la parole du Seigneur. La Bible dit qu'il envoya sa parole et sa parole est guérie. Là où tu es, tu vas incliner ta tête à la prière. Tu vas recommander ce temps à Dieu. Tu vas demander que ce moment soit favorable pour toi et ta maison. Et même ta voix commence à prier. Pendant ce temps, j'appelle le berger pour la suite du programme. Élève-toi dans la prière. Dieu notre Père, nous te disons merci pour ces instants, pour ce moment. Éternel Dieu, libère ta parole, la parole qui était au commencement, la parole qui a créé toutes choses. En cette soirée, Seigneur, nous sommes venus en ta présence pour t'écouter, Seigneur. Parle à ton peuple, Seigneur. Nous avons soif de toi, éternel Dieu, soif de ta parole. Oh Dieu, je te lève au-dessus de toutes choses, de toutes principes. À côté de nos grands-pères, om naast hun grootvaders te leven. nous sommes heureux. We zijn heel gelukkig. Parce que chaque soir, Want iedere il nous avond racontait des choses. kon hij zaken Et cela vertellen est resté mémorable dans notre en vie. het bleef voor altijd in hun Je leven. sais Ik qu'il weet va parler. dat hij gaat Je spreken. sais Ik weet qu'il va libérer des paroles. dat hij vandaag woorden zal Je lossen. le connais. Ik ken hem Et je sais ce que Dieu est capable de faire avec cet homme. en ik weet wat de Heer met deze man kan doen. J'ai vu Hij heeft het et gezien j'ai vécu. en hij heeft het zelf Il y a des meegemaakt. amen. Amen. Dispose ton cœur Stel uw hart beschikbaar. ce soir. Vanavond J'aimerais que l'église se tienne debout. zou ik willen dat de kerk recht staat. Oh non, est-ce qu'on peut honorer les hommes? Oui, nous allons l'honorer. We gaan hem eren, ja. Il y a des amen. Amen. L'apôtre Paul a dit, je me glorifie dans le De Seigneur. apostel Paulus zei, we glorie in de Heer. Waar anders gaan we toe? Il doit trouver aussi sa gloire Hij moet ook zijn glorie dans le vinden Seigneur bij de Heer. à cause de ce qu'il a fait, Door wat hij heeft gedaan. à cause de ce qu'il a produit. Door wat hij heeft geproduceerd. Pendant que j'appelle Wanneer ik roep, le docteur, le père, de Vader, Daniel, Capé, nous acclamons très fort de notre gloire. Et nous poussons notre gloire à la présence de Dieu. Amen. Amen. C'est bon de ne pas voler la gloire de Dieu. Ik wil de glorie van de Heer niet gaan stelen. Oui, moi je ne suis que moi là. Hij is maar zichzelf. Et sans lui, vous n'allez pas me connaître. En zonder hem zou je hem niet kennen.
Alors, je ne suis qu'un âne qui transporte le Seigneur. Dus hij is maar de ezel die de Heer transporteert. Alors, si quelqu'un vous dit Capé quelque chose, j'en disconviens un peu. Dus als iemand zegt voor hem, nee. Amen, hein? Amen. Sans lui, on ne peut rien. Zonder hem kunnen wij niet. Tout vient de lui et de lui seul. Alles komt van hem en Si nous enkel van hem. pouvons voir le Seigneur, il acclamé par les yeux de la foi Als et we les de yeux de Heer kunnen l'auteur. zien en Acclamons le roi klappen des voor rois. hem. Laten we klappen voor onze Heer. Acclamons bien celui qui nous a sauvés. Laten we klappen voor degene die ons gered heeft. Gloire au Seigneur. Glorie aan onze Merci Heer. bien, on peut s'asseoir. We kunnen gaan zitten. Merci fils pour cette invitation. Dank u zoon voor deze uitnodiging. Nous sommes dans la joie. We zijn in Je vreugde. bénis Dieu pour les hommes de Dieu. Ils ont droit au double honneur. Ik bedank de Heer voor deze man van de Heer. Ze hebben een dubbele Ils ont droit au eer. double honneur. Ze hebben Soyez recht aan een bénis dubbele d'être eer. venus. Wees gezegend en J'ai bedankt béni om le aanwezig te Seigneur zijn. pour notre bien-aimé docteur Christophe. Voor dokter Christophe. C'est pas la première fois que je viens ici. Het is niet de eerste keer dat hij hier Je suis komt. déjà venu avec Hij is en 2001, 2002. Hij is er al gekomen in 2002 Et c'est là où on avait fait une grande conférence. en hadden ze een heel grote conferentie gedaan. Jamais De heerlijkheid van het huis. pour qu'il y ait la gloire de la deuxième maison. Voordat er de heerlijkheid is van het tweede Il huis, faut qu'il y ait hier la gloire de la première moest maison. er eerst een heerlijkheid zijn van het eerste huis. La gloire, comme je disais hier, De heerlijkheid, zoals hij gisteren ça zei, échappe un peu beaucoup. dus het heeft heel veel te Mais nous maken. savons que Dieu veut la gloire. Maar we weten dat de Heer die Et heerlijkheid wil. qu'il ne veut pas s'exprimer la gloire avec quelqu'un. En hij wil dat niet gaan delen met iemand die Mais gelooft. il veut aussi ses sacrificateurs de la gloire. Maar hij wil ook zijn opperpriesters J'ai met die fini par comprendre heerlijkheid. que quand Dieu a créé l'homme, Dus hij heeft begrepen dat wanneer de Heer de la mens première heeft chose, gemaakt, il a revêtu de la gloire. het eerste wat hij heeft gedaan, hij Et heeft quand die l'homme a heerlijkheid péché, la geplaatst. gloire est partie. En wanneer de mens gezondigd heeft, Et is l'homme die s'est vu heerlijkheid nu weg. et honté et peureux. En de mens was naakt, beschaamd en hij had heel Donc veel schrik. dans le processus de la restauration, Dus wanneer het gaat om die restauratie, Jésus nous ramène encore la gloire. dus Jezus brengt ons La die gloire veut heerlijkheid dire la terug. puissance, Dus de heerlijkheid wil de la kracht richesse zeggen, veut dire wil de rijkdom l'élévation. zeggen, La wil gloire, c'était opgereikt. beaucoup plus. La gloire, ce n'est pas chanter Dus de et heerlijkheid is sentir. niet kon zingen en dat allemaal Donc te la doen. gloire, c'est quand Jésus dit à Marthe et Marie, De heerlijkheid wanneer Jezus tegen Martha en il Maria a dit, zegt, je voudrais que vous puissiez voir la hij gloire. zegt, ik zou willen dat jullie die Mais il heerlijkheid avait zien, toujours été avec elle. maar ze waren altijd met elkaar Mais ce jour-là, aanwezig. il leur dit, Maar die dag zegt hij ne tegen hen, vous ai-je pas dit que si vous croyez, vous verrez la gloire de heb ik Dieu. jullie niet gezegd dat als jullie geloven, dat jullie de glorie van de Heer zullen Et zien? quand il a parlé de cette manière, En wanneer hij op die manier cela had veut dire qu'il gesproken, avait déjà parlé, dat wil zeggen dat hij al mais que gesproken ça had, ne passait pas au travers de ces deux femmes. maar dat het niet in hun gedachten C'est inging. pas, il a dit, ne vous ai-je pas dit que Het is daarom dat hij zei van, heb ik jullie ce niet sont les gezegd dat? choses qui dépassent l'homme. Het zijn die zaken die de Même mensen les amis de versteken, Jésus, hein. zelfs de vrienden van Ce sont Jezus. des amis de Jésus. Dat waren die vrienden Imagine van le Seigneur Jezus. de gloire, Je moet je voorstellen de Heer van glorie. En zoals dat jullie het mais zien. l'homme qui peut porter la gloire Maar de mens die die heerlijkheid kan dragen, pour que la maison de Dieu soit remplie de la gloire, voordat het huis van de Heer gevuld is pour met que die l'église heerlijkheid, devienne glorieuse, voordat de kerk glorieus c'est wordt, l'homme qui doit porter cette gloire. dat is een mens die die heerlijkheid Mais moet quel dragen. homme peut porter la gloire? Maar welke mens kan die heerlijkheid Je dragen? vous dis, bien aimé, Ik zeg jullie geliefden, de mens, Dieu a créé l'homme. de Heer heeft de man gemaakt, de mens, aan zijn eigen Mais le evenbeeld. jour que l'homme a péché, Maar de dag dat de mens heeft gezondigd, ten il eerste, a perdu la nature de Dieu. hij heeft de natuur van de Heer Il verloren. a acquis une autre nature très dure, très difficile. Dus hij heeft een heel moeilijke natuur gekregen. Quand la divinité est partie, Wanneer dat die goddelijkheid weg is, la chair qui est restée dus het lichaam dat gebleven est is, en inimitié avec Dieu. dus dat was niet meer in intimiteit met onze Heer. Ça devient grave. Ça, c'est d'abord un. Dus dat is al ten eerste. La Bible déclare Ten tweede, de Bijbel verklaart, désobéissant à Dieu omdat ze ongehoorzaam waren aan de et Heer, en obéissant à en Satan, omdat ze gingen gehoorzamen aan en se Satan, soumettant à omdat ze Satan, zich gingen il onderleggen aan devient Satan, fils de Satan. dan gaan ze zoon worden van Satan Et il acquiert une nature satanique. en ze gaan een satanische lichaam krijgen. Jésus dit, vous êtes de votre Père. Dus je zegt dat jullie Parce que zijn vous van avez jullie la vader. nature de votre Want jullie Père, hebben de natuur van jullie qui est vader, le diable. die de duivel is. Donc, pour que la gloire revienne, Dus voordat die heerlijkheid terugkomt,
Oh, ce n'est pas en chantant. Dus dat is niet door te Il a gaan fallu zingen. que Dieu maintenant Dus nu moest de Heer fasse un travail. gaan werken. C'est pourquoi il faut d'abord Het is daarom dat ten eerste, la nouvelle naissance. dus moet er een nieuw geborene zijn. S'il n'y a pas de nouvelle naissance, Als er geen nieuw geboorte is, forget about it. dus dan moet je het maar vergeten. Tout commence par la nouvelle naissance. Dus alles begint met een nieuwe Si les gens geboorte. viennent à l'église, Als de mensen naar de kerk komen en ze gaan on zingen, leur demande pas. dus men vraagt er niet, Est-ce que vous êtes nés de nouveau? zijn jullie al nieuw geboren? On peut imiter les choses de Dieu. Want we kunnen de zaken van de Heer gaan nabootsen. We kunnen gaan zingen. Parler même en fausse langue. Dus zelfs in die valse talen gaan spreken. On peut danser We kunnen gaan dansen. tout en étant seulement chair. Maar eigenlijk zijn we enkel maar lichaam. Et En? je ne vais pas dire ça. Hij zal het beter niet zeggen. Amen. Amen. Non, il y a des choses qu'on ne peut pas dire. Bon, Dus, ten eerste, que la gloire vienne à dus l'église. voordat die heerlijkheid komt in Que de la gloire kerk, vienne d'abord sur l'homme. dus het moet eerst komen op Que de la gloire mens. vienne sur l'homme. En voordat het op de mens komt, Que l'homme soit délivré de l'ancienne gloire. dus moet de mens bevrijd worden van de vorige glorie, dus van de natuur van het Donc, il est lichaam. d'abord né de nouveau. Dus hij moet eerst nieuw geboren À zijn. partir de là, En dan vanaf dan, Dieu lui donne maintenant le Saint-Esprit. dan gaat de Heer hem de Heilige Geest Parce que même geven. quand il est né de nouveau, Want zelfs al is hij son nieuw cœur est geboren, toujours dur. zijn hart is nog steeds hard. Il est les frères. En dan gaat de Heer Il se fâche. Il hij n'a gaat pas boos worden. compris la nature de Dieu. Want hij heeft die natuur van de Heer nog Donc, dans niet. le processus là, Dus in die proces, Dieu lui accorde de naître un phénomène terrible, la nouvelle naissance. Il est né de nouveau. dus hij is nieuw geboren. Et puis Dieu lui donne maintenant le Saint-Esprit. En nu dan geeft de Heer hem de Heilige Geest. Toujours pour notre cœur. Là. Dus nog steeds voor ons hart. C'est dur. Maar dat is moeilijk. Pour que la gloire vienne. Dus voordat die heerlijkheid komt. Il faut que le Saint-Esprit travaille ton cœur. Dus de Heilige Geest moet in uw hart gaan werken. Dus uw hart daar die van steen is, dat het een beetje verzacht wordt. Comment quelqu'un a le Saint-Esprit Dus hij is verbaasd dat iemand de Heilige Geest heeft. et il n'aime pas son frère. En hij gaat zijn broeder niet aanhouden. Et la Bible dit, En de Bijbel zegt, le Saint-Esprit nous a été donné. de Heilige Geest is ons gegeven. C'est un don. Dus het is zo gegeven als een gave. Et l'amour de Dieu, En de liefde van de Heer, l'amour de Dieu, de liefde van de Heer. c'est un amour inconditionnel. Dus dat is een inconditionele liefde. C'est la loi de Christ. Dus dat is die wette van Christus. D'aimer ton frère, Om van uw broeder te houden. d'aimer celui qui ne t'aime pas, En om te houden van degene die niet van u houdt. et d'aimer ton ennemi. En zelfs van uw vijand te houden. Et c'est la loi de Christ. En dat zijn die wetten van Christus. Et si tu ne fais pas la loi de Christ, En als je niet gaat doen wat die wetten zijn van Christus, dus dat kan ik zo zeggen, ce que tu fais, Dieu ne connaît pas. alles wat je doet, de Heer kent het niet. Amen. Zoals hij Ça, c'est gezegd. la loi de Christ. Dus dat zijn die wetten van Christus. Comment Maar hoe? La Bible dit ceci. De Bijbel zegt dit. Comment je peux dire que j'aime un Dieu invisible que je ne vois pas, alors que je n'aime pas mon frère que je vois? Dus Je hoe suis kan donc ik zeggen, ik menteur. hou van de Heer die onzichtbaar is, maar mijn broeder die zichtbaar is, hou ik niet, want ik ben een leugenaar. Ça, c'est un. Dat is ten eerste. Ten tweede, Christ, c'est l'expression de l'amour. dus Christus is dat je uw liefde gaat Dieu tonen. a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils. De Heer hield zoveel van de wereld dat hij zijn zoon gaf. Bon, maintenant, moi, j'ai Christ dans mon En cœur, nu heb ik Christus in mijn hart, mais je ne supporte pas mon frère. maar ik kan mijn broeder niet verdragen. Je me pose la question si réellement j'ai Christ ou un autre Christ. Ik zal me de vraag, heb ik Christus of heb ik een andere Christus? Amen. Amen. La gloire de Dieu. Heerlijkheid van de Heer. Tout ça, je dis pourquoi? Waarom zegt hij al dit? Parce que la vraie gloire de Dieu est mystérieuse. Want de echte heerlijkheid van de Heer is mysterieus. La Bible dit ceci. De Bijbel zegt ons dit. C'est pas révélation. Dus het is door die openbaring. Je parle dans cette conférence comme si je parlais aux hommes de Dieu. Dus hij spreekt alsof hij tegen de mannen van de Heer spreekt. La gloire de Dieu, De heerlijkheid van de par Heer, révélation. het is door openbaring. Si tu n'as pas cette révélation, Als je die openbaring niet tu ne hebt peux pas ontvangen, avoir accès à la gloire de Dieu. dus dan kan je niet die glorie van de Heer Et krijgen. la Bible, Paul dit ceci. En Paulus zegt dit.
Beaucoup de gens, nous lisons la Bible. Dus velen, we lezen de Bijbel. Mais la gloire qui est sur la Bible, Maar die heerlijkheid die op de Bijbel zit, c'est une gloire qui est sur la gloire de Dieu sur la face de Christ. dus dat is de heerlijkheid die op het aangezicht is van Christus. Aussi longtemps que les Écritures sont cachées devant nous. Dus als de geschriften nog steeds verstopt zijn voor ons, Parce que tout... Écoutez, je vais partager une petite expérience. Je disais hij dans mon gaat cœur een ervaring delen. Hij zei in zijn hart, que tout n'est pas métaphorique dans la Bible. dus dat niet alles een metafoor is in de Bijbel. Parce que quelque chose dans la Bible, Want wanneer het in de Bijbel si on ne staat, te révèle pas, tu ne connais pas. dus als men het u niet openbaart, dan ga je het niet kennen. Même Jésus, Dus zelfs Jezus, il n'a pas annoncé la vérité clairement. hij heeft de waarheid niet zo verteld. À tel point que même les disciples se sont plaints. Dus zelfs op een punt dat die apostelen gingen klagen, Mais dan zeg je, maar meester, ça ne va pas, non? maar het gaat toch niet? Ça va là-bas dehors. Wij gaan daar buiten, Tu parles de choses compliquées. dus je spreekt over heel moeilijke Tu zaken. sais que les gens n'entendent pas. En je weet dat die mensen dat toch niet horen. Les disciples se sont même fait avocats des gens. Dus die apostelen die gingen zelfs die advocaten worden van de anderen. Jésus ne voulait pas révéler la vérité. Want Jezus wou die waarheid niet gaan La openbaren. plupart des choses que tu lis de Jésus là, Dus de meerderheid van die zaken dat je leest over c'est que Jezus, tu crois que tu as, ce n'est pas vrai. dus wat jij denkt dat je kent, dat is niet waar. C'est pas vrai. Het is niet waar. Mais Jésus dit oui, oui, ils ne comprennent pas. Dus Jezus zegt, ja, maar ze begrijpen het niet. Mais qui a accès à la révélation? Maar wie heeft die toegang dan? On dit ceci. Paulus zegt dit. Actuellement, il y a des gens qui continuent à lire. Dus er zijn mensen die blijven Mais lezen, ils ne pénètrent pas les Écritures. maar ze gaan niet tot de geschriften Le door, voile demeure encore. want er is nog steeds een doek over. C'est mystique le voile. Dus dat is iets heel mystiek, dat doek. Tu lis, Je leest mais tu ne comprends pas réellement ce que Dieu veut que tu comprennes. en je begrijpt niet echt wat hij wil dat je moet begrijpen. Et alors, Paul dit, En Paulus zegt, le voile est ôté dus het doek werd weggehaald avec la révélation. met die openbaring. Parce que quand Moïse montait Want wanneer dat Mozes naar boven et qu'il ging faisait face à Dieu, en dat hij tegenover de Heer stond, il descendait avec la gloire. hij ging naar beneden en hij kwam met dat de heerlijkheid. Une autre façon de faire face à la gloire, Dus een andere manier om die heerlijkheid te zien, c'est d'abord le connaître dat is eerst om het te kennen et de demeurer en sa présence. en te blijven in zijn aanwezigheid. Si tu ne connais pas Dieu Als je de Heer niet kent et tu n'entres jamais en présence de Dieu, en je gaat nooit in de tu aanwezigheid ne van de Heer, connaîtras jamais la gloire de Dieu. dan ga je nooit de heerlijkheid van de Heer kennen. C'est là où je parle des relations. Het is zo dat hij spreekt over die relatie. Dieu n'est pas dans les religions. Dus de Heer zit niet in een religie. Christ n'est pas religion. Dus de Christus is niet de Dieu religie. est dans la relation. Dus de Heer zit in de relatie. Il a créé l'homme Hij heeft de mens gemaakt pour avoir la communion avec l'homme. om een community te hebben met de mens. Il a créé l'homme parce qu'il descendait le voir. Dus hij kwam naar Il beneden était content avec lui. en hij communion was avec met hem, lui. dus in communie met hem. Et puis il y a eu séparation, problème, tout ça. En dan was er een scheiding, een probleem en van alles. Mais Dieu veut toujours revenir. Maar de Heer wil Quand il est terugkomen. revenu vers Abraham, Wanneer hij terugkwam naar il a dit, Abraham, adore-moi. hij zei niet tegen hem, je moet me aanbieden, je moet me geven, je moet bidden tot Il mij. est venu Nee, chercher simplement la relation. hij was enkel maar een relatie komen zoeken. Abraham ne l'a pas cherché. Dus Abraham ging hem niet zoeken. C'est ça la dispensation de la grâce. Dus dat is wat men noemt de gunst. Lui, il est venu chercher Abraham. Hij is Abraham komen zoeken Et il a commencé une relation avec Abraham. en hij is met hem een relatie begonnen. Et cette relation s'est développée En die relatie ging zichzelf ontwikkelen. jusqu'à ce qu'ils deviennent des amis. Dus totdat zij vrienden worden. On se connaît, Dus men kent elkaar. puis on doit continuer notre En relation. dan moeten wij verder gaan met onze La relation relatie. doit croître Dus onze relatie moet groeien. jusqu'à ce que ça atteigne le top. Dus totdat het een top bereikt. Le top des relations, Dus c'est l'amitié. top van de relatie, dat is die vriendschap. Donc c'est pourquoi Dieu dit, Het is daarom dat de Heer zegt. cacherons-nous les choses à notre ami Abraham. Dus hij ging de zaken verstoppen aan À zijn ce vriend moment-là, Abraham Abraham. était devenu déjà ami. Want Abraham was op dat moment al vriend Et geworden. nous, quand nous développons la relation avec Dieu, En wij, wanneer dat we een relatie maken nous met de cessons Heer, d'être des croyants, des fidèles. dus dan zijn wij niet meer gelovigen Nous, en nous trouwen. devenons des amis. Wij worden Alors Dieu vrienden. ne peut rien nous cacher. Dus de Heer kan ons niets meer Et Jésus verstoppen. dit à ses disciples, je ne vous appelle plus des disciples. En Jezus zegt, ik ga jullie niet meer die Et apostelen maintenant je noemen. vous appelle mes amis. Ik ga jullie nu mijn vrienden noemen. Waarom? Parce que je vous ai rien Want ik heb jullie caché de mon Père. niets verstopt van mijn vader.
ami de Dieu. Jullie zijn vriend van de En Heer. envoyant Jésus sur la terre, Wanneer dat hij Jezus op aarde Dieu wil est à sturen, la relation d'amitié. dus de Heer is in die Il est à la vriendschaprelatie, recherche de la relation d'amitié. dus hij is op zoek naar die vriendschaprelatie. Donc au ciel, Dus in de il hemel y a une relation. is er een relatie, Père-fils. dus van vader en zoon. Il y a une relation. Er is een relatie. La plus cool. Et quand il a envoyé, En wanneer dat c'est hij hem pour heeft qu'au travers gestuurd, de Jésus, het was het door Jezus, il puisse avoir beaucoup de fils. voordat hij heel veel zonen kan krijgen. La relation la plus proche, inconditionnelle, la famille. Dus die relatie, de dichtste relatie, dat is die familie. C'est une relation où l'amour est inconditionnel. Dus dat is een relatie waar dat uw liefde voor Je altijd t'aime, is. si tu fais ça, ça ce n'est pas la famille. Ik hou van u als je dit doet. Nee, dat is familie niet. Tu es né avec ton frère et ta soeur. Je bent geboren met je broer Tu en n'as pas zus. cherché. Je hebt daar niet gezocht. Qu'ils soient bons ou mauvais. Dat ze goed zijn of slecht zijn, dat ze mooi of lelijk zijn. Je gaat van hen houden. Hein? Waar of Am I niet? right? Is dat waar of niet? C'est une relation d'un amour inconditionnel. Dus het is een liefde die voor altijd is. Et si nous nous aimons de l'amour de Dieu, En als we van elkaar houden, van de liefde van de Heer, c'est donc avec un amour inconditionnel. dus dat is met een liefde die er is voor altijd. C'est ça l'amour divin. Dus dat is die liefde, die goddelijke liefde. Et pour parvenir à cette relation, En om tot die relatie te komen, il y a quelques points que je voulais développer avec vous. zijn er enkele punten dat ik met jullie wou Alors ontwikkelen. que le Seigneur vraiment puisse nous aider. Dus dat de Heer ons helpt. Et rapidement, En we gaan heel snel nous allons prier. en dan gaan we Mais bidden. là, je marche avec ma vision. Dus hij wandelt met zijn Je ne visioen. vais pas passer sans vous le dire. Dus dat hij niet weggaat Je zonder marche het te avec la zeggen. vision des champions d'Afrique. Dus hij gaat met zijn visioen van die kampioenen van Dieu m'a Afrika. parlé qui va susciter une génération pour l'Afrique. Dus de Heer heeft gesproken tegen hem dat hij een generatie gaat Qui optrekken va van Afrika. sachez-le déjà. Jullie die in Europa leven, jullie moeten het al weten. Même des gens Er zijn zelfs mensen geweest sont venus chercher la vie ici en Europe. die hier het leven in Europa zijn komen Et zoeken. après, ils ont été divinement avertis. En dan zijn ze gewaarschuwd. Sont rentrés en Afrique. Dus daarin Et teruggegaan ils naar ont Afrika. prospéré plus en Afrique qu'en En Europe. ze zijn veel meer vooruit gegaan daar in Afrika dan in Europa. N'est-ce pas? Niet waar? Ça dit qu'il y a un appel. Dus het wil zeggen, er is een roeping. La prospérité. Dus dat je vooruit moet gaan, dat je moet opgeleid worden, die rijkdom. Attendent beaucoup de gens en Afrique. Dus er zijn heel veel mensen aan het wachten in Dieu va Afrika. susciter vraiment une génération de champions. De Heer gaat echt een generatie van kampioenen maken, waarover de Bijbel spreekt. De plus que vainqueurs. Dus dat zijn die meer dan Des overwinnaars. champions en tout. Dus kampioenen in alles. Dans le domaine spirituel. Als het gaat op het domein van het Dans le domaine de la spirituele, sagesse. als het gaat om die La sagesse wijsheid, divinement variée de Dieu. dus die goddelijkheid die van de Heer Et is même die les wijsheid. chrétiens vont commencer à vendre aux païens. Dus zelfs dat de christenen aan de heidenen gaan Tu fais verkopen. un cabinet Dus je gaat een kabinet où les maken gens viennent avec des problèmes. waar de mensen komen met Tu leur problemen. parles tout de ce genre. Acclamons le Seigneur. Dus je gaat praten en die gaan een oplossing Acclamons le vinden. Seigneur. Laten we klappen voor onze Heer. Oh, donne-moi la sagesse. Ja, geef me de Salomon. die wijsheid van Solomon. Vous savez, il y a des prières qu'il faut pas prier. Weet je, er zijn bepaalde gebeden dat je niet voor moet gaan bidden. Jésus a dit, Jezus zei, il y a plus que Salomon ici. dus er is meer dan Solomon hier. Et toi, tu continues à aller chercher la sagesse. Maar jij gaat altijd die van Solomon zoeken. Dieu a fait de Jésus Dus de Heer heeft van Jezus gemaakt. sagesse pour Hij nous. heeft een wijsheid voor ons Pourquoi tu allemaal parles de la gemaakt. sagesse? Waarom spreekt hij over zijn wijsheid? L'homme qui a construit le temple où la gloire de Dieu était descendue pour la première fois. Dus een mens die die tempel had gemaakt waar dat de glorie van de Heer voor de eerste keer Il kwam. l'a fait à cause de la sagesse. Hij heeft het gedaan door die wijsheid. C'est la clé. Dat is een sleutel. Quand Dieu lui a demandé, Wanneer de Heer hem heeft gevraagd, écoutez, luister. Dieu a demandé à Salomon, De Heer heeft aan Solomon gevraagd, puisque tu me demandes que je te donne. wat vraag je me om u te geven? Il lui a demandé par la grâce, Hij heeft het gevraagd door de gunst, par l'amour, door de liefde, non, nee, par une offrande. door een offer. Quand tu veux des révélations, tu ne donnes pas beaucoup. Jij wilt een openbaring, maar je geeft zelf niet veel. Oui, oui. Il avait tellement beaucoup donné. Dus hij had zoveel gegeven, Qu'elle a dit, vous connaissez, non? Il a tué tellement d'offrandes dus hij que heeft jamais. zoveel offers moeten geven, dat Des fois, quand tu gardes ton argent là, Dieu ne se révélera pas. soms als je je geld daarbij houdt, de Heer gaat zich niet Dieu openbaren. va, amen. Zeg een goede amen.
Il a tellement offert. Hij heeft zoveel geofferd Dieu s'est révélé à lui. dat de Heer hem zich heeft openbaard. Et Dieu a été touché par l'offrande. Het is de Heer is geraakt door zijn Il lui offer. dit, demande-moi ce que tu veux. De Heer zegt, vraag aan mij wat je wilt. Je pense que cette sagesse-là, En ik denk dat die wijsheid, Salomon ne l'a pas eu de son père. Salomon heeft het niet ontvangen van zijn Il doit vader. l'avoir eu de sa mère. Hij moet het zeker van zijn moeder hebben. De demander la chose. Oui. Om het zo te kunnen vragen. Il a dit non, non, non. Hij zei van nee, S'il a nee. payé la mentalité de David, Als hij die mentaliteit had van David, il allait demander la vie de ses ennemis. dus dan zou hij het leven vragen van zijn En voulant, vijanden. David dit, Dus wanneer dat David ging sterven, zei hij, hij zei van je moet zeker ça naar c'est de l'héritage que David leiden. laisse. Dus dat was die erfenis dat David laat. Amen. Amen. Ah, vous connaissez les noms. Quelqu'un qui meurt, qui décide ta mort à toi. Dus iemand die sterft en die uw dood gaat beslissen. Alors, quand Salomon a demandé la sagesse, En wanneer dat Solomon die wijsheid ging nous vragen, découvrons que dus wij gaan zien la dat, sagesse est la clé. dus dat de wijsheid de Parce que sleutel Dieu is. lui dit, Want de Heer zegt tegen hem, avec la sagesse, met de wijsheid je te donne la gloire. ga ik u de heerlijkheid geven. Et Jésus témoigne de la gloire de Salomon. En Jezus gaat die heerlijkheid van Solomon Il getuigen. lui dit, avec la sagesse, Hij zegt, met die wijsheid je te donne la richesse. geef ik u de Et rijkdom. Jésus témoigne de la richesse de Salomon. En Jezus gaat de Lève les rijkdom mains, van demande pas Solomon la sagesse, geven. lève les mains. Doe Demande de pas handen la in de sagesse. lucht en vraag die Lève les wijsheid. mains, l'église a Doe uw besoin handen in de de la lucht. sagesse De de kerk Dieu, heeft die wijsheid van de de la Heer nodig. sagesse spirituelle. Die spirituele C'est wijsheid ce qui nodig. fera descendre la gloire de Dus Dieu. dat is dat de heerlijkheid van de Heer naar beneden zal laten komen. La gloire de cette deuxième maison sera plus grande que la première. De heerlijkheid van het tweede huis zal groter zijn dan het eerste. Tout homme que vous voyez est né avec une faim, une soif de la gloire. Ieder mens die geboren is met een dorst en een honger geboren van de heerlijkheid. Het zit zo in ons te worden. La gloire, dites la De gloire. heerlijkheid. Ah, nous avons besoin de cette gloire. Wij hebben die heerlijkheid vandaag Parce que la nodig. Bible dit, Want de Bijbel zegt zich. Dieu pour tout. En de Heer La verijdelt. gloire ne viendra pas. De heerlijkheid zal nooit zo niet komen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Non, je dois vous dire la vérité, vrai ou faux. Hey, can you read for us quickly? Éphésiens 4, 13 à 14. 11 à 14. 11 à 14. Et il a donné les uns comme apôtres, les autres comme prophètes, les autres comme évangélistes, les autres comme pasteurs et docteurs, pour le perfectionnement des saints en vue de l'œuvre du ministère et de l'édification du corps de Christ, jusqu'à ce que nous soyons tous parvenus à l'unité de la foi et de la connaissance du Fils de Dieu, à l'état d'homme fait, à la mesure de la stature parfaite de Christ, afin que nous ne soyons plus des enfants, flottants et emportés à tout vent de doctrine par la tromperie des hommes, par leur ruse dans le moyen de séduction. Parole du Seigneur. Connaître le ministère des autres. Dus je moet alle ministeries die heiligheid heerlijk kunnen Mon maken pasteur et apôtre, en perfect maken. Als uw pastoor il n'appelle pas les docteurs, een apostel is, belt de dokter niet. il n'appelle pas les prophètes. Hij belt de profeet niet. Il est ton ennemi. Hij is uw vijand. Prendre les saints parfaits. Dus ze zijn gemaakt en gegeven voor de 5 perfect te maken. Pas pour se glorifier mon ministère. En niet voor de glorie van uw eigen ministerie. Montre-moi les fruits de ton ministère. Toon mij de vruchten van uw ministerie. Oh, miracle sinon, pas miracle. Ja, mirakels, nee, geen Rendre mirakels. quelqu'un parfait. Iemand perfect maken. Parfait dans la foi. Iemand maken perfect in het geloof. Parfait dans la connaissance. Perfect in de kennis. Maar C'est pas seulement parler. dat is niet enkel maar spreken, dat zijn de vruchten. Les fruits. Yeah. This is the last day, but I'm sorry. I will have to talk much. I talk much. Dus het is de laatste dag en hij wil niet veel spreken vandaag. Deux choses pour terminer. Dus 2 zaken om te beëindigen. La gloire, De heerlijkheid. tu dois être sage pour Dat connaître ik u geef veel geld. une ville. Wil je dat ik u een stad Laisse geef? ce monsieur là sa réponse. En luister wat zijn antwoord was. Il dit non, ne me donne pas une banque. Hij zegt van nee, je moet me zelfs geen bank geven. Je moet me zelfs geen stad geven. Seulement quand tu sors en public, Enkel wanneer je in publiek naar buiten fais komt. un grand discours mondial, national. Dus om te gaan spreken op nationaal vlak.
Avant de parler, Voordat je spreekt, il faut m'appeler. dan moet je me roepen. Alors ce monsieur, le jour qui devait faire un grand discours, En die man, wanneer dat hij voor het tout le eerst monde les wou caméras sur lui, spreken, le monde entier, la nation. al die camera's op hem, de hele Quand on le wereld, présente, wanneer we hem voorstellen, avant de parler, voordat hij il spreekt, appelle son ami là. gaat hij zijn vriend roepen. Capé, viens. Hij zegt van, meneer Capé komt, Son ami est monté. en zijn vriend komt. Ils se sont salués. En ze hebben elkaar gegroet, On commence à jouer. dus ze waren met elkaar aan het spelen. En die man zei van, ja maar jij ook hè. Ze zegt van, ja maar ja, je komt, kom dan. En hij was met hem aan het spelen. Vous savez ce qu'il a fait là? En weet jullie wat hij dan gedaan heeft? Vous savez ce qu'il a fait là? Weet jullie dan wat hij dan gedaan heeft? Il a volé la gloire du roi. Hij heeft de heerlijkheid van de koning gestolen. Parce que quand il va sortir de là, En wanneer hij daar naar buiten zal komen, iedereen gaat hem respecteren. Van, hij is de vriend van de koning. Van, al nee, hij is de c'est vriend. ça, savoir exploiter les relations. Dus dat is die relaties kunnen exploiteren. Savoir exploiter les relations. Dus dat is die relaties kunnen Quand creëren. nous venons à l'église, Wanneer we naar de kerk komen, nous croyons que le moment le plus fort, wij denken dat het moment, het sterkste moment, c'est peut-être le moment de la prière, dat is misschien het moment van het gebed. peut-être le moment de l'adoration, Dat is misschien het moment van de peut-être c'est le moment de aanbidding. la parole. Misschien het moment van Quel het est le woord. moment le plus fort dans les services? Wat is het sterkste moment in dit? Je me suis de poser une question. Il sait que c'est moi aujourd'hui. Quel est le moment le plus fort? Le moment d'offrande. Moment van On ne joue offering. pas, mais que on ne joue jamais. We gaan niet vallen, je moet geen schrik hebben. Salutation. Hein? Salutation. Ah, dans le service, quel est le moment le plus fort? Salutation. Salutation. Het betekent dat we in de intimiteit met de La Bible Heer dit gaan. attache-toi au Seigneur. De Bijbel zegt je moet je vasthechten aan de Attache-toi Heer. dans une action d'intimité. Dus je moet je vasthechten in Comme de la Bible dit dans intimiteit. Job, attache-toi au En Seigneur. dus zoals bij de Heer zegt in Et Job, la wees Bible je dit dans vast aan de Heer. En de Heer Corinthiens, zegt in celui qui Corinthië, s'attache à une prostituée Degene die devient zich vasthecht une même chair avec la prostituée. met De iemand la die de même manière, prostitutie is, wordt celui één qui lichaam. s'attache au Seigneur En op dezelfde manier die zich vasthecht aan de Heer, gaat één enkele geest worden met de Heer. c'est le moment de t'attacher à Dieu. Dus dat is het moment om je vast te hechten aan de Heer. Quand même la bombe tombe ici, Dus zelfs al valt er een bom, ce n'est pas la confession, dus het is niet door het te gaan zeggen, het is niet het ce gebed, n'est pas la foi, dat is niet mais ta geloof, relation avec maar Dieu. uw relatie met de Heer. Voilà la gloire. Dat is die Si tu heerlijkheid. t'attaches à Dieu, Als je je vasthecht aan de Heer, tu vas lui voler un peu de gloire. dus dan ga je een beetje heerlijkheid van hem stelen. Je te dis la vérité. Ik zeg je de waarheid. Quand les gens te verront, Wanneer de mensen u zullen zien, jij gaat de mensen zien, zelfs mensen die u niet kennen. je donne des exemples. Hij geeft twee voorbeelden. Responsable de la gloire, et que la gloire maintenant de la maison soit plus grande. En dat die heerlijkheid van het huis groter is. Je suis allé au Canada, Dus hij was naar Canada gegaan, pas pour prêcher. niet om te Après, moi prediken. aussi, c'était pas pour prêcher. Dus het was niet gegaan om te gaan prediken. Une de mes filles, Dus een van zijn dochters, elle était albinos. dus ze was albinos. Alors, on a prié, tout le monde est allé en Europe, partout. Dus wanneer ze gebeden hebben, iedereen is naar En Suisse. Europa, ze was zelf in Alors, je Zweden. connais son caractère et pourquoi enfermer. Hij kent haar karakter, ze is iemand die heel dicht Je is. suis passé en Besloten Suisse, is. resté un peu avec elle. En hij is naar Zweden gegaan om met haar te blijven. Je suis sorti en week-end Dus hij is een weekend gegaan. et je lui ai demandé ce que tu pries. Hij heeft gevraagd aan haar waar bid je. Je n'ai pas été passé avec moi. Ze heeft gezegd, ik heb niet echt een plek, maar ik ga naar die kerk. Hij zegt, oké, laten we gaan. On ne me connaît pas Ik zeg van, là-bas. ja, maar daar kennen ze me niet. Hij zegt, het is geen enkel probleem. Ze zegt, oké, me kent u niet. Dus mij kennen ze ook niet. Dus niemand heeft hem voorgesteld. Hij is gewoon gaan zitten. Hij is ergens gaan zitten. Et le prédicateur venait de l'Amérique. En de predicator kwam van de Verenigde De Staten. Washington, Valley State. Hij, dus hij kwam van heel ver. Il a commencé à prêcher. En hij was aan het prediken. Moi, dans mon cœur, je m'attache au Seigneur. En hij, in zijn hart, was zich vast aan het Il hechten aan a de pas Heer. fait 10 minutes. Dus hij heeft zelfs geen 5 of 10 minuten gedaan. En hij stopt. Il commence à prophétiser. En hij begint de profetische D'abord, boodschap le te prophétie geven. vient sur moi. En dan komt de profetische boodschap op hem aan. Ah, monsieur là, En hij zegt, meneer daar, tu es un grand homme de Dieu. je bent een heel grote man van de Heer.
iedereen kijkt naar Tant hem. que tu peux voler la place. Het is zo dat je die heerlijkheid van de Heer gaat Il zien. a déjà produit beaucoup d'enfants. En hij zegt, je hebt heel veel kinderen geproduceerd. En je gaat er nog doen. Il va encore parler. Hij gaat nog spreken. Il rentre encore. En hij komt nog Il terug. commence à profiter, à dire des grandes choses sur moi. En hij begint heel grote zaken te zeggen over hem. Est-ce que c'était lui? Was hij het? C'était Dieu. Dat was de Heer. C'est sûr que tu peux voler la gloire. Het is zo dat je de heerlijkheid van de Heer kan spelen. T'attacher au Als Seigneur. je je kan vasthechten aan de Heer. C'était la gloire de Dieu. Dat was die heerlijkheid van de Heer. Moi, je suis simple comme ça. Want hij is simpel zoals ons allemaal. Je me trouve en Californie. En hij is in Californië. Après une conférence. Dus nadat hij een conferentie had, Mon bailleur. dus hij is gegaan naar zijn baaier. Il m'a montré. Dus hij is gegaan heel ver. En hij was een Indiër. Parce qu'il m'a donné toute une maison à Washington. Hij had hem een huis gegeven in Washington. J'étais là-bas, je suis allé chez lui. En omdat hij daar was, was hij naar hem toe gegaan met de jonge man die met hem was. Ze zijn daar enkele dagen Le dimanche gebleven. est venu. Dan was het zondag. J'ai dit, mais est-ce qu'il n'y a pas une église de Père? Hij zegt, is er geen kerk waar Il ik dit, kan oui, gaan? mais on ne me connaît pas. Hij Je vais zegt passer là-bas. van, ja, daar kennen ze me niet, ik ga niet daar laten. Hij zegt, oké. Il nous amène. Hij brengt ze. Il est priviné. En ze waren daar. Il arrive seulement devant la porte de l'église. Hij komt voor de kerk aan. Il nous dépose là. En hij gaat ze daar laten. Nous entrons dans l'église. En ze gaan in de kerk Avec les élèves qui étaient avec nous. met de jonge man die met hem was. On entre là-bas. Vanaf het moment dat ze daar Les gaan, formés, hein. dus dat zijn Les de gens qui kerken font die l'église gevormd zijn. en robe commencent à marcher pour venir devant. Dus mensen met gewaden komen naar voren. Les prêtres là, Dus die priesters, ils me regardent. die kijken naar hem. Ils me tiennent à la main. Dus ze gaan hem ook in de hand vasthouden. Dan gaat hij hem naast hem plaatsen. Et nous commençons à Dus marcher. laten we gaan. En ze waren samen aan het stappen. Nous montons devant là. En ze gaan naar voren. On me donne une place là, devant là. Ze gaan hem een plaats geven van Nous voor. marchons. En hij gaat zitten. Ze kennen hem niet. Hij kent hen niet. C'est la gloire de Dieu. Zeg de heerlijkheid van de C'est Heer. la gloire de De Dieu. heerlijkheid van de Heer. La gloire de De Dieu. heerlijkheid van de Heer. Tu ne vas pas forcer. Dus je moet het niet gaan forceren. Par exemple, tu sors. Dat is een kruis dat je gaat naar Tu buiten. vas produire des miracles. Dat is die heerlijkheid die mirakels gaat Et produceren. si tu prends la gloire, Dus als je die heerlijkheid neemt, wanneer die heerlijkheid les met jou miracles is, maintenant commencent à dan gaan t'accompagner. die mirakels ook met jou zijn. Je hebt het niet begrepen. We prediken en prediken en op het einde, dan zegt men tegen hem, je kan jezelf voorstellen en een beetje spreken. Hij zegt, oké, ik stel me voor. J'aime parler mon nom. Dus hij houdt ervan om over zijn naam te spreken. C'était des Américains. Dus het waren Amerikanen. En hij zegt van ja, ik weet dit, ik ben dat. Je prêche. Dus hij zegt oké, omdat jullie nu zegt dat ik predik. Ik heb gehoord dat jullie een dienst hebben in de avond. Je veux qu'ils soient venus. Ik kan nu niet prediken, ik ga in de avond prediken. Kom met veel. Quand ils sont venus, Wanneer ze zijn gekomen. Wanneer je de taal niet kent. donc si on fait la différence. Dus dan zal die zalving het verschil maken. Je ne connais pas les Français là. Als je het Frans niet kunt en kent. En je spreekt slecht Frans. Avec l'onction, Met de zalving. ça divise ce qu'il a. Dus dan gaat er gebeuren wat er gaat gebeuren. En wat de Heer doet, hij heeft een hele kerk op zich genomen. Dus hij was aan het spreken door de zalving. Dus hij kon Là, les miracles, il faut pas demander à Dieu. Moi-même, je fais. mirakels doen. Hij gaat het niet Robo vragen aan de Heer. Chaparabasata. Lève la main, dis la femme appartient. Zeg tegen hem, het geloof is Ah, van les mij. miracles de la foi, tu fais ici quand tu crois. Mirakels van het geloof, je doet wat je gelooft. Tu viens devant. Je gaat voorop staan. Je kijkt naar de mensen. J'ai prêché dans une église américaine. De eerste keer dat hij in een kerk had gepredikt, van blanken in Amerikanen, hij komt in de Verenigde Staten aan. Mes amis m'ont appelé chez eux. Zijn vrienden hebben hem bij hem geroepen. Je n'avais jamais prêché en anglais. Hij had nog nooit in Engels gepredikt. Je me présenter. Voor zich voor te stellen, dus die mensen daar, die racisten, het eerste wat hij zei, Tu regardes pas dans le chrétien qui marche pas. dus je kijkt naar iemand die daar op een stoel Les zit, gens d'abord, tu regardes. want mensen kijken dan al heel slecht naar u. Iedereen was blank, enkel hij was zwart. Tu peux impressionner les gens. Dus als je een indruk wilt brengen op mensen, Tu crées un problème. dus moet je een probleem creëren. Tu regardes quelqu'un là, Je kijkt naar iemand, tu dis dans mon anglais. Tu dis, dus je zegt vandaag, woman. verhaal, Oh. ga je stappen. Bon, maintenant, quand tu dis ça, En wanneer je dat zegt, Dieu ne t'a pas dit.
De Heer heeft het nu gezegd. Je hebt het nu gezegd. Je hebt een probleem gekregen. Maar die probleem is goed. Want iedereen gaat dan wakker worden. En iedereen was naar hem aan het kijken. Dus dat was die zalving. Iedereen had schrik. Hoe kan hij zeggen dat die vrouw gaat stappen? Hoe kan hij dat zeggen? Mensen waren aan hem aan het kijken aan het beven. En hij was daar op zijn gemak. En iedereen was aan het beven. In plaats van dat hij gaat beven, die gaat u laten beven. On peut créer la gloire. Dites on peut. Lève la main. J'ai Doe je la hand. J'ai la De liefde parole. zegt, ik heb het geloof, ik heb het woord, ik heb de Heilige Geest, ik heb de zalving. Je suis rempli du Saint-Esprit. Ik ben gevuld met de Heilige Rempli de Geest, grâce. gevuld met gunst. Dieu lui-même est avec moi. De Heer zelf is met mij. Hij gaat me nooit verlaten. Hij gaat me nooit verlaten. Amen. En hij is klaar vandaag. Dat de Heer jullie zegent. Als jullie hem hier laten, dan is het echt komen. We gaan bidden. Dus dat is het visioen. We gaan bidden. We gaan recht staan. Dienaars van de Heer, luisteren naar de boodschap. Mon serviteur, Dus mijn dienaar montera. zal naar boven gaan. Pas vrai? Niet waar? Il montera encore comment? En nu Très haut. heel hoog. Dus ik ga jullie een proef geven. Jullie moeten niet blijven waar jullie zijn. Dus jullie moeten hoger gaan in jullie gunst. Hoger gaan in jullie zalving. Jullie moeten zelfs mensen verbazen die jullie kennen. Het is de Heer die jullie gekozen heeft. Het is de Heer die jullie zalft. Het is niet een mens. Laat u klappen voor de naam van de Heer. En wij, iedere keer wanneer we in het huis van de Heer komen, dus wij kunnen niet zomaar de twee handen. Ga terug met een gunst. Avec une onction, Ga terug met een zalving. avec une connaissance, Met een kennis. avec une bénédiction. Met een zegening. Le bon homme, Met onze handen in de en lucht. sa présence, In zijn il y a aanwezigheid. l'abondance du salut. Dus is er de Il y a overvloed van de regen. l'abondance de la joie. Er is een overvloed van de regen. Met onze On handen ne in de peut pas lucht. rentrer comme on est venu. Wij kunnen niet teruggaan zoals we zijn gekomen. Doe je handen heel hoog in de Dieu lucht. nous a bénis en De Jésus. Heer heeft ons gezegend in Jezus. La bénédiction de De Dieu, zegening van de Heer, c'est la grâce dat is de gunst. pour l'élévation. Dus voordat de Heer ons opreikt, C'est la grâce. dat is de gunst. Ouvrez les yeux, regardez-moi. Dus open je ogen en kijk. Mensen beschrift. Wie gelooft er dat hij rijk kan worden in Europa? Moi, je n'ai pas dit si tu connais les possibilités. Non. Ik heb niet gezegd dat ze de mogelijkheden hebben. Als je het gelooft door het geloof, dan kan Tout het. est possible à celui Want qui. alles is mogelijk aan degene Je die n'ai pas les gelooft. Ik moyens. heb de middelen niet. Je n'ai pas les diplômes, mais je Misschien peux heb ik geen devenir. diploma, maar ik kan rijk worden door het geloof. Qui a cette foi? Wie heeft dat geloof? Ah, parce que tout est possible. Want alles is mogelijk. Tout est possible à Dieu. Alles is mogelijk aan wie? Qui croit que qui peut être élevé? Wie gelooft er en denkt er dat hij kan opgereikt worden hier? Parce qu'il prend les indigents. Want hij neemt degene die niets waard is. En wat gaat hij Il doen? est zéro. Dus niets. Nul. Ja, wanneer hij bidt, dan bidt hij. Dus de pastoor aan wie hij zijn kerk heeft gelaten, zonder papieren. Il a même pris pour lui. Hij had gebeden voor hem. Hij was op straat, zonder papieren. Hij kwam van Il België. venait de la Belgique. Hij kwam van België. Et monsieur, il avait qu'à le manger, monsieur. Hij zegt van, ja meneer, kom eens. Donne-moi un job. Hij zegt van, wil je geen job? Wil je geen job? Hij zegt van, ja. I'm a hire you. Hij zegt, oké, kom, ik ga u aannemen. Comme ça. Zomaar. Le monsieur l'a engagé. En die man heeft hem aangenomen. Il vient confier une petite compagnie. En hij heeft hem een heel klein bedrijf. Il lui a donné une En hij heeft hem zelfs een auto Lui gegeven. maintenant, il était chef de la compagnie. En hij was de baas van het bedrijf Sans papier. zonder papieren. Il est venu à la permanence. En hij is gekomen naar de permanentie. Il a engagé tous les frères. Hij heeft alle broeders aangenomen. Il commence à les payer. En hij was ze allemaal aan het betalen. Allez, vous l'avez dit, c'est Doe je handen in de lucht en zeg, het is mogelijk. Het is mogelijk. Moi, je prends cet exemple. Het is daarom dat ik jullie dit Dieu zeg. peut le faire avec moi. De Heer kan het doen met jou. Hier. Moi, je pense que la Bible dit, Hoe is het mogelijk? De Bijbel zegt, il nous a bénis. hij heeft ons gezegend. Et dans la bénédiction,
En door de zegening, dus je moet jezelf vermenigvuldigen, je moet vruchtbaar zijn, dus je moet over alles heersen. Dus dat is op ieder van ons die in Christus is. Je moet het activeren door het geloof. Onze handen in de lucht. Wij willen dank u zeggen aan onze Heer. Met zijn gunst. Zullen wij zijn glorie zien. Dus de manifestatie van zijn hand op ieder van ons. Dus hij heeft de heerlijkheid van zijn huis. En de heerlijkheid van het tweede huis, de kerk van vandaag, moet voorbij gaan en groter zijn dan die van gisteren. Het is de Heer die het verklaart. En wij geloven dat de zaken die anderen hebben gedaan, dat wij ze ook gaan doen. En wij gaan het zelfs groter doen. Want Jezus zei, de mirakels dat ik doe, jullie die in mij geloven, jullie gaan dezelfde mirakels doen. Vous en ferez de plus grands plus que moi. En jullie gaan er groter doen, groter dan mij. C'est comme ça que En het is zo dat, Pierre a commencé à dire les gens passent son nom. dus dat Petrus zo mensen kon genezen, Alors que Jésus l'a pas fait. wanneer dat Jezus het niet had gedaan. We gaan de heerlijkheid in het huis van de Heer. Dieu nous a accordé la gloire. Dus de Heer heeft ons die heerlijkheid gegeven. Chose à la tête de Dieu. Dus laten we in de schrik en angst van de Heer stappen, in de liefde van de Heer. Attachons-nous au Seigneur. Laten we ons vasthechten aan de Heer. Recevons sa bénédiction. Wij ontvangen zijn zegen. Aimons-nous les uns les autres. Laten we van elkaar houden, de een en de Honorez ander. les hommes de Dieu. Laten we de mannen van de Heer eren. Honorez tout homme. Laten we ieder mens eren. Honorez Dieu avec vos biens. Laten we alles eren met alles wat we Lèvons hebben. nos mains, on va prier. Laten we onze handen in de lucht Rendons lopen. grâce à Dieu. Louez d'abord le Seigneur. Laten we eerst de Heer loven. La parole que tu as reçue, Het woord dat je hebt ontvangen, c'est une semence de vie. dat is een zaad van leven. Tu vas reproduire Die zaken gaat au-delà reproduceren. de ce que nous pensons et demandons. Die Prions le is verder Seigneur. dan wat wij denken en vragen. Handen in de Et lucht. le fait d'abord Jésus, Het Jezus gaan car oprijzen. c'est lui que tu es venu voir. Want het is Hij die jij C'est bent lui ta komen. source. Hij is uw bron. C'est lui qui bénit. Hij is degene die C'est lui zegent. qui sauve. Hij is degene die C'est redt. lui qui guérit. Hij is degene die C'est lui qui geneest. élève. Hij is degene die C'est lui qui oprijst. enrichit. Het is Hij die u Et qui verrijkt. nous aime. En Hij houdt van Et ons. par sa grâce, En door zijn nous gunst. libérons notre foi en lui. Dus gaan wij ons geloof inlopen. Onze handen in de lucht, mijn broeders, laten bieden. Laten we samen bieden. Père, nous te rendons grâce Vader, iets naar u que nous avons passé en ta en présence. wij hebben doorbracht in uw Au huis. travers de ta parole. Heer, door uw woord. Nous avons aussi ta parole. En ook het woord van Et u. dans ta grâce, Heer, dat u gunst. ton onction, Heer, dat u zalm ta biedt. puissance, Dat u kracht. dans ton alliance, Heer, dat u tes alliantie. promesses, Seigneur, Dat u beloftes, afin de Heer. ta En fidélité, door uw trouwheid. accomplissez ton peuple, Dat het verwezenlijkt op uw volk. tes servants, Op uw dienaar en par le dienares. sang de l'alliance, Door het bloed van de le alliantie. péché effacé, Heer, dat alle zonden par worden le sang de weggehaald. l'alliance, Door het bloed van de les âmes alliantie. purifiées, Dus dat al onze zielen par le worden sacrifice gereinigd. de Christ, Dus door nous Christus. sommes qualifiés Dus wij worden pour le gekwalificeerd message de la puissance, voor de erfenis van de kracht. Voor de erfenis van de vreugde. Voor de erfenis par van le de nom rijkdom. puissant de Jésus, Door de naam van et Jezus. par la nature de Christ, En door de natuur van l'agneau Christus. de Dieu volé, Het land van de Heer nous die acquérons la geslacht nature krijgen wij de natuur pour l'élévation om opgereikt te dans nos worden milieux. in onze milieu. Parce que tu as fait quelque Het chose, is niet dat we iets gedaan mais à hebben, cause de ta grâce, maar door uw gunst, à cause de ton nom, Seigneur, door Heer, door uw je naam. vois que nous sommes capables, Heer, maakt ons mais à mogelijk. cause de ton Het amour, is niet dat het mogelijk zijn, maar door uw liefde geloven wij, et Heer, ce qui était dat possible, wat mogelijk was, aujourd'hui est possible, vandaag à cause mogelijk de ton wordt. sacrifice. Heer, door uw Au offer, nom de in Jésus, de naam van Jezus, lève les mains doe encore. je handen weer in de lucht. Invoque seulement le nom de Je Jésus. moet enkel de naam van Jezus Call upon opnemen. the name of the Lord Jesus. Laten we de naam van de Call Heer upon roepen. the name. De naam van de Heer. Let's call the name. Laten we de naam van The de Heer name which oproepen. is above all names. De naam van Jezus The Christus name of oproepen. glory. Dus de naam, de The glorieuze name naam. of power. Dus de naam van kracht. The name of De naam Jesus. van Jezus. Jesus. Jezus. And the Lord. Pray. In the name of Jesus. In de naam van Jezus. Hallelujah. Yoko shanda la basanda. Hallelujah. Yoko shanda la basanda. Ce soir,
Vanavond, quelque chose se presse dans mon cœur. er is iets in zijn hart. Une femme de mauvais esprit Een vrouw die een slecht leven heeft, a été honorée die werd geëerd dans sa vie. in haar leven. Et elle a été honorée des siècles et des siècles. En ze werd geëerd door eeuwenlang, Juste par une offrande. enkel door een offer. Enkel door een offer. Elle a offert le parfum le plus cher. Ze heeft het parfum geofferd die duurste. À cause de l'offrande, Door het offer, Jésus dit, zegt Jezus, elle a manifesté l'amour. ze heeft de liefde getoond. Et à cause de l'amour, En door de liefde elle a reçu le pardon de tous ses péchés. werd ze vergiffenis van al haar zonden. L'offrande peut déclencher des choses terribles. Dus het offer kan verschrikkelijke zaken laten uiten. Son offrande a manifesté son amour. Haar offer heeft haar liefde getoond. Et ça lui a coûté le pardon de tous ses péchés. En het heeft haar de vergiffenis gekost van al haar zonden. Et Jésus l'a associé à l'évangile. En Jezus heeft haar in de evangelie gebracht. Partout on proclamera de cet évangile. En overal zal men spreken over die evangelie. On doit parler de cette femme. We moeten spreken over die vrouw. Après des siècles, je parle de cette femme. Na eeuwen spreekt hij over die vrouw. Quand les yeux regardent, Open je ogen en kijk. De heerlijkheid kan op jou komen. Hij geeft twee voorbeelden. Hij zegt je moet een offer doen. Dus het komt in zijn hart. Er was een meneer. Dus hij had niet gesproken over het offer. Hij is in zijn huis gegaan. Dus hij heeft al zijn spaargeld genomen. Hij heeft het hem gegeven. Dus hij was een professor. Hij zei tegen hem. Hij zei als oorkapje. Als ik raadgever kan zijn in het departement van toerisme, dan kan ik de heer dienen met alles wat ik heb. En het offer heeft hem een opreiking gekost die verschrikkelijk was. Ik zeg jullie niet dat de Heer mij heeft gesproken, maar zijn offer heeft gesproken. Hij zei, dus je geeft alles wat je hebt als spaargeld. Hem had het geraakt. Hij is de Heer niet, hij is maar een mens. Hij zei tegen hem, ik ga handen op u leggen. De Heer heeft het niet gezegd. Jij gaat minister worden. En hij geloofde het. Het was misschien niet mogelijk, want hij was niet gekend in het politieke leven. Het eerste mandaat van de actuele president. Dus er was een democratisering. En die man is minister geworden van het buitenlandse zaken. Vanavond gaat er iets gebeuren. Er is een mama hier, mama. Kent iemand die mama? Cette maman, Die mama. elle était jeune, elle est encore très jeune. Acclamons le Seigneur. Laten we klappen voor de Heer. Quand nous avons commencé le travail qui a fait le réveil maintenant dans le monde, Dus wanneer dat het werk zijn begonnen, elle a été parmi les premières personnes qui ont cru à l'évangile. ze was een van de eerste personen die in de evangelie C'est geloofden. chez elle qu'on allait voir les laits évangéliques. En het was bij haar dat het melk Parce qu'elle ging travaillait à la Biba. want ze werkte daar. Mais un petit témoignage que je te donne, Een kleine getuigenis. comment tu as tout abandonné, Hoe heb je alles verlaten? les gens se moquent de toi. Mensen lachen Et je uit. là où tu es arrivé, parce que je parle de En l'évangile. daar waar de Heer heeft u opgericht, ik spreek, Ici, je vais prier pour l'élévation. ik ga hier bidden voor het Heer wat oprijdt. Kijk goed, Regardez-moi. kijk goed. Je suis en train de voir une élévation, pas une seule. Niet Si beaucoup de één, gens ici. heel veel mensen. Vous ne voulez pas. Wie jullie Vous ne dat? voulez pas le Seigneur de l'élévation. Wie jullie dat niet ontvangen? C'est accompagné de la gloire de la richesse. Dus dat jullie niet glorie krijgen van de rijkdom. Et ce petit témoignage te donne la force que je vais prier pour toi. Dat het u de kracht geeft om te gaan bieden. Hij gaat voor jou bieden.
Tout le monde entend l'Inana, n'est-ce pas? Ok, mon oiseau. Quelqu'un peut interpréter pour elle? Et plus fort. On n'attend pas ici derrière. Là-bas, là-bas. On ne voit pas qui me dérange. Révélation, balobi tozomona nzambe akomatisa yo lokolo ondimeli nzambe bandeko nazalaki mwasi akomisa za bana mobale ya bana ezali kozala mwasi ya mibale eza malamu te namemi mobali namemi mbanda na nga namemi fami ya mobali namemi oyo ya ngai. Tout le monde là est devenu serviteur. Lelo oyo mini ya libota ya mobali na nga wana tata bana eza bapasi ngai na frère convaincu totikali bolingo koleka oyo ya libala frère et sœur. Ce soir, Dieu a réuni tout ce monde seulement parce qu'il veut te sauver. Tout ce que j'ai fait comme gymnastique ici, Dieu a dit non, aujourd'hui c'est pas toi. Le choix de Dieu, c'est toi aujourd'hui. Alléluia. Nous sommes dans l'école de la foi. Sans plus tarder, je vais demander à notre maman, elle est quelque part, maman, mon poulet. Ah, elle est là. Est-ce que nous pouvons acclamer pour le Seigneur? Maman, pouvez nous l'encourageons, nous l'encourageons. Une servante des cieux. Et la Bible dit que les serviteurs et servantes méritent un double honneur. Alléluia. Acclamons pour le Seigneur.
Mulolo
nous acclamons.